Het is meer dan een collectie kunst en erotiek. Was het maar zo eenvoudig. Deze tentoonstelling gaat ook over wat je juist niet te zien krijgt. Erotiek gaat over verbeelding. Erotiek is een flirt, kan een oogopslag zijn. Je zit in de trein, je komt iemand per ongeluk tegen en opeens een soort magie. Dat is erotiek, dat is de spanning. Het niet helemaal zeker weten, het beetje mystieke, het mysterieuze. Is het ook een tentoonstelling, denk je, waar sommige mensen giebelend doorheen lopen? Nee, dan zou ik het wel... dat zou ik wel heel heftig vinden als mensen hier echt giebelend doorheen lopen. Er hangen prachtige werken die ons, als je er wat langer naar kijkt, iets vertelt over een tijdsgeest. Erotiek voorbij schoonheid en schaamte is niet gemaakt om te choqueren. Makkelijk is dat tegenwoordig niet. En dat is jammer, denk ik. Wij zijn opgegroeid, of ik ben opgegroeid in een tijd dat het allemaal wat opener was en dat iedereen zich juist vrij had gemaakt. En nu kom je in een tijd dat alles aan de ene kant niet meer mag, aan de andere kant is het wel weer heel veel vergroft. Nou, ik denk dat er wel voor de erotiek nog heel wat werk te verrichten is. En dat is een beetje het jammer dat die erotiek natuurlijk in een bepaalde hoek is gedrukt en geschoven. En dat het vooral nu met seks en porno wordt geassocieerd. Maar het is natuurlijk veel breder en veel rijker dan dat. En dat proberen we eigenlijk ook in die tentoonstelling te laten zien. Van Adam en Eva naar de seksuele revolutie in de jaren 60, terug naar nu. De expositie is ook een reisverslag. Erotiek door de eeuwen heen. Het fascineert. Het is intrigerend. Ja, over hoe we zelf nu in het leven staan. En ik denk dat eigenlijk kunst dat altijd doet. En dat deze erotiek tentoonstelling niet per se een blosje op de wangen geeft. In deze tijd lijkt erotiek meer verhuld dan goed voor haar is. Daarom open en bloot in het Limburgs Museum.